back to my vlog. If you're new to my channel, hi, my name is Jene-wade. Don't forget to like, comment, share en subscribe. Ik ben nu onderweg naar Klevia Park, want er is vandaag een, hoe noem je dat ding? Een fair, een La Dolce Vita fair van Matcha Love. Mijn moeder doet mee. Sorry, about my GPS. Mijn moeder doet mee, Cooking with Judy. Ze is daar, ze heeft een stand daar en ze verkoopt er seafood boil. So ja, ik ben onderweg naar daar omdat ik de kassa moet draaien. So ik breng jullie mee. Ik ga proberen te filmen. Weet je, jullie een rondleiding geven. Laten zien wat er allemaal is. Daar op de fair, wat er te verkopen is op de fair. En ja, let's go. Let's go to La Dolce Vita. Ik ben nog nooit naar Klevia Park geweest, dus dit is mijn eerste keer. Ik denk ja, het is mijn eerste keer, dus ik moet even kijken waar ik moet rijden. Ik werk bij Google Maps. Ik weet alleen dat ik richting Antodrachtenweg moet. Hier. Daar achter. Zoekje is hier. Wil ergens zijn. Kijk dat hier. Hey. Dat alleen. Zo. Mana siya dengan? Sa board. Oh, saan na ito? Safe one, kan? Als je extra saus wil, is het 50 cent. 50. Butter, garlic en curry naman? Curry. Hey! Mga kanila, atas. Guys, I got the mango cigarettes. So guys, ik kom net van die fair en het was best wel druk. En gelukkig, mijn moeder is helemaal uitverkocht gisteren ook. So thank you everyone for stopping by.
voor jullie support. It means a lot. Als je daar was, thank you so much for passing by. Ja, ik ga wel eerder naar huis. Het is zometeen 10 uur. Maar ik ga eerder naar huis omdat ik morgen moet werken. En ik mis mijn jongens al. Ik heb op zich niet echt iets gekocht daar. Het enige was poffertjes, maar het waren geen poffertjes. Het waren echt letterlijk gewoon pannenkoeken in poffertjesvorm. Het was niet gepoft. Ja, het was icing sugar. ja, en het was niet lekker. Zo, dat heb ik gekocht. En voor mijn zwageres. Mijn zwageres wilde Cinegirl hebben. Dat ziet er wel echt aantrekkelijk uit. Cinegirl. En ja, that's it. Ik heb geen eten gekocht, want ik had geen honger. En er was niet echt eten, hartige dingen. Maar meer zoete dingen. Zoetigheid. Even geen zoetigheid. Maar that's it. Yes. Ik ga deze vlog afsluiten. Ik ga nu naar huis. Ik ga lekker baden en slapen met mijn kinderen. So yeah, thank you so much for watching this vlog. Het is misschien niet lang en ik heb misschien niet alles kunnen filmen. So yeah, thank you so much for watching this vlog. Until my next one. Bye!